Het is tamelijk ongelooflijk wat de familie Kapinga durft. Dat kun je wel stellen. Kapinga Meubels, dat nu 18 jaar eigenaar is van Home Center, vraait het weer uit. Maar Grutskens presenteer je 2 generaties van dit familiebedrijf de plan. In 1934 begon als beeldsmeubelhuis. Voor Piet Kapinga, nog altijd belutsen bij de zaak, is het reden even waarom te gaan in de tijd. Toen ik in de zaak kwam bij mijn huid, in Zuid-Annebrug, de zaak die weer dus een 800 meter. En dat vonden we toen al een grote zaak. En daar genoten we bij en verkochten dus wel 1 bankstel per maand. Maar tijden hebben tijden. Zo'n sikko had de gong erin. 24.000 vierkante meter komt er weer bij. En dat wielst landelijk zien de omzet van meubelzaken drastisch zakken is. Maar 25%. Hoe kan dat nou? Het inspelen op de markt. Wij hebben natuurlijk het geluk dat we op een industrieterrein zitten. De grond van de bioman een keertje kennen. En daar, met die ingrediënten kunnen wij ontwikkelen. Als je een bestaande wemboulevard, die is beperkt tot wat ze bieden. Voor u leidt dat gewoon wat makkelijker. Meer en oren aanbod, dat is de kracht. Liek als een tuincentrum, maar ook oorsoortige artikelen. En een grutter verzorgingsgebied. En dat op een oud industrieterrein. Eigenlijk het bijzondere is dat het geen nieuwbouw is. Het is namelijk een renovatie van heel veel verpieterende gebouwen die door de familie Kapinga zijn opgekocht en zijn hergebruikt. En daardoor is eigenlijk een bedrijventerrein wat er niet meer uitzag, is begonnen aan de tweede jeugd. Dat is eigenlijk het bijzondere. Heel oktober gaan de nieuwe winkels open. En daarna? Werkgrutter? Ja, we zijn wel bezig van jongens, hoe kunnen we dat nou weer versterken. Het plan ben er wel, maar die hou ik nog even voor mezelf.